Ik kom wat nader te spreken over de belastingen. Per 1 januari 2023 zijn er belastingwijzigingen doorgevoerd in het fiscale stelsel en die helpen ook om de grondslag te verbreden. En voor de indirecte belastingen stelt de regering nu voor om een belasting op bedrijfsomzetten aan de grens te gaan heffen. Dat is nog niet geëffectueerd. Wetgeving is in vergaande staat van voorbereiding en het plan is om dat dan daadwerkelijk per 1 juni daadwerkelijk in werking te laten treden. Dat is denk ik een mooie eerste stap, maar vanuit het CFT bevelen wij toch wel echt aan om vervolgens ook nog wel breder een heffing conform de btw-systematiek te gaan invoeren. Dus om dat ook echt daadwerkelijk vorm te gaan geven. En er is op dit moment ook geen belasting op fooien. En dat is natuurlijk hier in deze Arubaanse toeristenindustrie, die in belangrijke mate op Amerikaanse leest ook is geschoeid, toch ook een hele belangrijke bron van inkomsten waarvan wij zeggen het zou goed zijn om daar ook belasting op te heffen. De Belastingdienst is in het kader van het landspakket ook echt aan de slag met het optimaliseren van de processen en ook het verhogen van de compliance. Dus de naleving van het ook zorgen dat belastingopbrengsten daadwerkelijk binnen gaan komen. En wij denken dat daar ook nog wel echt werk te verrichten valt om die compliance verder te vergroten. Als ik een concreet voorbeeld mag noemen. Je ziet dat er een relatief grote omvang is ook van alternatieve vakantieaccommodaties hier op Aruba. Nou, de vraag is of daar altijd ook belasting over wordt geheven. Dus dat vraagt ook van de Belastingdienst als het ware om er meer op uit te gaan. Om te zorgen dat ook die aanslagen overal daar waar ze horen te worden opgelegd, ook daadwerkelijk opgelegd gaan worden. Kom ik bij het punt van de investeringen. Wat je ziet is dat natuurlijk kapitaalinvesteringen heel belangrijk zijn om de economie uiteindelijk weerbaar te maken. En het Internationaal Monetair Fonds heeft een norm, indicatie voor wat een passend niveau aan investering is. Dat is zo'n 3% van de begroting. Als je dat op de begroting van Aruba zou vertalen, dan zou dat betekenen dat er een bedrag van 180 miljoen aan investeringen in de begroting moet zitten. Nou, daadwerkelijk is het natuurlijk echt heel veel lager. Er zit in deze begroting maar 20 miljoen ten behoeve van investeringen. En dan zie je vervolgens in de uitvoering nog heel vaak dat de uitvoering van die investeringsbeslissingen nog weer achterblijft bij de plannen. Dus dat er daadwerkelijk nog minder aan uitgaven wordt gerealiseerd.